is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. And the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you'd love me so, let it snow and snow. See those faces driving home for Christmas, yeah. Oh. Well, I'm moving down that line, and it's been so long, but I will be there. I'll sing this song to pass the time away. Driving like to hear a Christmas song, but I like Christmas bells that go ding dong, jingle jangle ding, jingle ding dong. I love to hear them ring. Oh, ring those Christmas bells, ring those Christmas bells, while they shine we'll have a happy time. Oh, ring those Christmas bells, ring dong. Up above the stars are clear and bright, while all around the snow is soft and white. Santa and his reindeer soon will be in sight, and you will hear him sing. Oh, we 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 sing. Oh, the music of an open sleigh, when every jolly jingle seems to say, happy, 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 happy holiday, come on and join the fun. Oh, ring those Christmas bells, ring those Christmas bells. Better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list and checking it twice. He's gonna find out who's naughty and nice. Santa Claus is coming to town. Mag ik wat vragen? Heeft hij ook een naam op uw hoofd? Een naam? Heeft hij ook een naam? Deze? Ja. Dat is... Het is gewoon de kerstman, denk ik, hè? Ja. Oké. Ik weet niet. Oh, you better watch out. You
better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Dat het u mogen smaakt. Happy days are here to stay. Oh baby, yes it's true. This year I write a Christmas song for you. This year I write a Christmas song for you. Underneath the mistletoe, standing hand in hand, let's go outside and have some fun in winter. U zoekt haar. Waarom? Wij zoeken haar donoren die hun haar beschikbaar willen stellen voor kinderpruiken. Stichting Haarwensen is ontstaan voor kinderen die door medicatie, kanker, ziek zijn, kaal worden. Daar zoeken wij haar voor, zodat die kinderen gratis pruiken kunnen krijgen. Stichting Haarwensen zoekt donoren die hun haar daarvoor willen laten afknippen. Tot en met 18 kunnen deze kinderen gratis een pruik op maat laten maken.
Nou ja, mocht het nou zo zijn dat je zegt van heel goed, maar ik heb geen lengte waar je wat mee kunt, hebben we nog een popje genaamd Zaadje. Die kun je voor €7,95 bij ons kopen. Het geld van het popje gaat, het hele bedrag gaat naar de stichting. Nou, dat wordt dan ook weer gebruikt om de poppen op maat te kunnen laten maken. En nogmaals, tot en met 18 kunnen kinderen gratis pruiken laten aanmeten. En als iemand nou zegt van nou, dat lijkt me een hartstikke goed idee. Ik heb haar op mijn hoofd, knip het er maar af. Hoe lang moet het zijn? Nou, de mooiste lengte is toch tussen de 20 en 25 centimeter. Maar zeg je van, goh, ik heb nog een staart in de kast liggen die ik jaren terug heb afgeknipt. Geen probleem, breng hem, al is het 10 jaar oud. Ook dat wordt weer verwerkt. Nou ja, alles wat langer is dan 20 centimeter is gewoon welkom. Als men wil bellen, wie kan men bellen? Nou, op de Stichting Haarwend staat meerdere kapsalons die aangesloten zijn. Maar je kunt natuurlijk ook mij bellen, 06-10-94-3760. En wanneer gaat u dan knippen? 21 januari ga ik met mijn collega-vriendin een dag helemaal in het teken van Stichting Haarwensen. En gaan we alleen maar lange haren knippen. En zoveel mogelijk haar proberen bij elkaar te krijgen. Waarde burgers en buitenlui, keizer Augustus beveelt u allen naar uw geboorteplaats te gaan, alwaar u zich dient te melden, want daar zullen alle burgers geteld worden. Hieraan ontleent onze keizer zijn macht. Ik verzoek u allen het juiste pad te bewandelen. Namens zijn keizerlijke hoogheid, keizer Augustus, de heraut van de keizer. Ik wil heel graag dat jullie je naam schrijven in het boek, in de plaats waar je bent geboren. Heraut, zijn er veel mensen? Gaat het goed? Ja, er zijn heel veel mensen, koning Augustus. Want hoe meer geld u krijgt. Goed zo, want hoe meer mensen, hoe rijker ik word. Ik wil graag de baas zijn van een heel groot land, zodat ik veel geld kan verdienen, zodat ik mooie paleizen kan maken en dat ik echt een baas kan zijn van iedereen. Jullie mogen op weg gaan naar jullie geboorteplaats. Die kant, jullie mogen een beetje links aanhouden. Maar de schaduwen zijn een beetje onrustig, omdat er iets bijzonders gaat gebeuren vandaag. Dat voelen ze wel. En dat venster staat die hele grote ster. Gaat de kant van Bethlehem op. Het is wel een mooie gezicht. Wij zijn wijze hier. Nou, hebben we ook een ster gezien? Ja. Waar dan? Maar we denken nou, dat het hier wel in de buurt is. Ja, in de buurt. Heel vlakbij. Wel vlakbij. Die kant op. Oké, okay, ja. Die kant op. Schitter, schitter, grote ster. Al was sta je hoog en ver. Luid klokjes, klingelingeling. Luid klokjes, kling. Waar is jij dan geboren, die koning, die koning? Waar is jij dan geboren? Ik denk in een paleis. Oh nee, die koning niet. Ik kwam niet in een mooi paleis, maar in een arme stal. De keizer heeft gezegd, die kant op, om je te laten inschrijven. Goed zo, jullie gaan de goede kant al op. Heel goed allemaal. Goed zo dat jullie luisteren naar de keizer. Oh jee, niet zo laat. Halt! Halt. Oh. Heeft u zich laten al inschrijven? In naam van keizer Augustus. Ja, ja, hebben we gedaan. He? Ook niet, hè? Hebben we gedaan allemaal netjes, hoor. Halt! Heeft u zich al laten inschrijven? In ja, avond. Onze herberg zit helemaal vol. En ik kan het niet meer doen. Geen enkel plekje. Misschien kunnen jullie het bij de volgende herberg proberen. Misschien is daar nog plek. Ja. Het ziet er hier zo gezellig uit. Ja, er is helaas geen enkel plekje meer. Nou, dat is ook
boeken. Misschien bij de volgende herberg. Dan kunt u het proberen. We moesten ons hier eerlijk schrijven. Ja, de dom. Alles vol. Alles vol. Hallo. Hallo. Komen jullie ook voor de herberg? Ja. Onze herberg is helemaal vol. Geen enkel plekje meer over. Maar om de hoek, daar kunt u het nog proberen met de stal. Oh, nou, dus moeten we dat maar doen dan, hè? Succes nog eventjes, helaas. Nog verder lopen. Nog verder. Probeer het even. En daar kunt u het doen. Oké, dankjewel. Jammer hoor. Helaas, sorry. Succes nog even. Hebben we niet leuk? Nee. Helaas, we zitten vol. Probeer het op de hoek. Zodat de kinderen gratis fruit kunnen krijgen. Schitterende zoet donoren.